dinosaurus. Lietse baby dino, pong pong dino. Joggen mij u allen, pong pong dino. Toch doe ik maar lekker mij. Lietse dino, kom kom kom. La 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 la, kom erbij. Ha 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 ha, toch ik mij. Lulu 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 lulu, shop bij mij. Pong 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 pong, compleet bij mij. Yay! Yay! La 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 la, spring maar bij. Ha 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 ha, ha, viel niet vrij. Lulu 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 lulu, wat een hit. Pong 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 pong, mooi niet is. La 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 la, kom erbij. Lietse baby dino, tocht ik bij. Rollende druiven. Elke keer liep het weer in een goede stemming te wijzen. Wat voor leuk zou er je uitbarren. Nou. Wow. Wat is dit? Er hing je een soort van ballen aan. Het is een peerse bal. Dat ben ik, Griena. Oh. Haast. Een stapje verder. Ik ken er net goed bij. Hoe krijgen ze die dingen nou uit de been? Ja. Oh. Goed idee. Dit roept lekker. Het is zeft. Dit is grut. Dit is Liets. Ben dit aaien? Nee, toch? Wat is het? Dit binnen druiven. Ze groeien on wierstokken en er zit een protte druiven on in je zijn stok. Druiven. We gooien ze erin. Oké. Wow, dat heb ik knap betaald. Hey, jongens, dit gaat mooi. Wauw. Ja. Hoppa. Doelpunt! Ja. We bezieken het nou zonder uw hand te broeken. Zonder hand? Dat wil ik het beziekje. Ik broek nou mijn stut. Ik beziek het maar de holle. We bezieken het alle jaar. Ja, want mijn vreuk is mooi dingen hoe lezen. Kom op, wij zullen... Of te gerre dwaan. Ja, ja. Mooi. Succes! 1, 2, hoppa. Nou ik. Ze binnen alle jaar drok dwaande. Het gaat hartstikke goed. Er zit nou wel genoeg in, denk ik. Ze staan tussen de druiven. Ik zou zeggen, Dus krijg of hak weer te voeten. Ja, hè? stamp er maar de voeten op. Want dan komt er sap uit. Zak is lekkere druivensap, maatje. Nou, mooi Mina. Voet. Wat? Oh, ja, dat is leuk. Oké. Dan ik het. Ja. Dit is voor mij. Wow. Druiven skoppen makkelijk, zat te zien. Ja, let's beginnen. En kinderen. Oh jee, haast er voorheen. Dat is de kleur. Zullen we ze stampen? Ja, dat ja, we dragen ze stikken. Zullen we het mij goed, man? Dan kunnen we rennen! Oh jee, de dino's liet je wel domino's stellen. Hè, even wat drinken. Oh, lekker. Lekker fris. Lekker. Het is heerlijk fris. Lekker fris. Ja, het smaakt echt lekker. Sjor is net poos in voeten. Komt dat misschien door het druivensap? Kist dat teken je, maar druivensap. Teken je? Wauw. Het is peerse druivensap. Dit is een trosje druivenmaatje. Ja. En zo, en zo, en zo. Ja, heel mooi. Echt mooi.
1 druif, 2 druiven, 3 druiven. Wow, je mag druiven tekenen. Wat wordt dit mooi. Dit ben een druiven die wij maken. Ik teken het laatste stukje. Goed. Nou ben ik hier op de groen en daar in de bjemmendruiven. Het spultje. Nou is het tijd voor het leuke plaatsje rieden spultje. Wat is uw vraag van Joert? Wist u dat net alle bisten van druiven hadden? Want de ene houdt hiervan en de andere houdt ervan. Zullen wij uitziekje wat voor bisten druiven eten? Katten? Oh nee, katten eten geen druiven. Zij maaien dat net. Vinden ze net lekker? En eten hoendruiven? Nee, hoen vinden druiven absoluut niet lekker. En apen? Hoe zit het met apen en druiven? Ja, apen houden van druiven. Zij vinden alle soorten fruit lekker. Krijgt als meesken. Aha! Druiven binnen voor apen en meesken.